heb ik laten inspireren door Ludwig Wittgenstein. Die heeft, de filosoof heeft gediend in het leger. In de tijd ging je als filosoof ook nog gewoon het leger in om te vechten voor je land. Dat zou nu ondenkbaar zijn, maar toen was dat heel normaal. Wittgenstein ligt aan het front en masturbeert. In zijn eenzame uren de kou van de kadavers van zich af. Over de velden trekt een ruiter, haalt op en brengt een brief van troost en hoop. Ludwig denkt aan een nieuwe grammatica die op zal reizen boven het dorre maaiveld. Straks in het nieuwe land. Ludwig rekt zich op. De plicht recht zijn rug. Aan de weggebeten horizon de vijand die zijn laatste saluut brengt. Aan het einde van de laatste overwinning rot, metaalmoeheid, het hoofd weg. In zijn laarzen jeukt de kern van zijn bestaan. Altijd aangekleed, nooit naakt. Het offer van een land in een oorlog, die van niemand meer is. De taal, zijn graf. Ik was in Sarajevo in een hotel recht tegenover de plek waar kroonprins Ferdinand van het Habsburgrijk werd doodgeschoten in juni. Aanleiding voor de Eerste Wereldoorlog. En in Sarajevo wijst de blinde mij het kogelgat. Dat niemand ziet. Verborgen achter de paraphernalia van de actualiteit. De blinde ziet alles. Ik zie het ook. Zoals je in een wolk Cleopatra's neus ziet. En nooit meer vergeet. Daar! Benadrukt mijn blinde gids. Heb ik reden hem niet te geloven? Daar reed de koets de duistere bek van de geschiedenis binnen. Over de stad hing de klamme deken van opwinding. Opwinding was onze meester. Hier blazen prinsen het stof der ledigheid weg. De blinde noemen Mehmet. Ik ben vernoemd naar de sultan, hoopt morgen 114 jaar oud te worden. De laatste tijd slaap ik slecht. Ik was er tenslotte bij, had de kogel kunnen stoppen. Nee, echt? Dan het gedicht wat ik heb geschreven naar aanleiding van de soldaten die naar het front gingen en werden opgeroepen voor mobilisatie. Vlak voor de trein op luide toon oproept tot mobilisatie, vraagt de eerste burger zich af. Stel, dit leven is deze stoel, de vrouw waar mijn bestaan warm op zit. Lepel en vork, zoon en dochter. Het bord, de spiegel voor het gelaat, pais en vree. Eerste burger leunt achterover, spreidt zijn armen en valt. Valt in een zelfgestrikte val, de dure burgerplicht. Er is geen vlag, geen grens die opgerold moet worden, geen vijand die de laatste eer bewezen moet worden, een kamer, een trein, een bestemming. Met heel weinig is eerste burger gelukkig. Een lepel, een vork, een bord misschien, nu moet hij gaan. Het derde gedicht is heel kort, het is maar één regel. Ook weer over die Eerste Wereldoorlog. Ze gingen met messen naar een schietgevecht. Dan een aantal gedichten die ik heb opgedragen aan mannen die mij hebben geïnspireerd. Een van de eerste is Pessoa, de Portugese dichter, die heel veel schreef onder verschillende namen. Ricardo Reis. Mag ik je heel even onderbreken, want het is een perfect moment dat je dit doet. Want ik moet een trein halen. Wat is de datum vandaag? Dat zou ik niet weten. Vandaag is het 8 maart. 1814 was de triomfdag van Pessoa. Ja. Hij heeft bijzondere evenementen niet meer toen. Ik ben geboren voor de eeuwigheid. Dit is een portugese huis. Oké, jongens, wie dat straks als ik in de trein zit. Pessoa, persoon. Aan die schone blauwe taag komen de bloedstromen van jouw karakter samen. Jij vertakt wat vernauwd
omdat er zuurstof nodig is voor conversatie. Op maandag bespreek je de zondag met dinsdag. Woensdag valt er tussenin. Op weg naar het weekend passeer je jezelf een paar keer. Je hebt geen spiegels nodig, ook geen therapeut. Wanneer zo druk met jezelf in gesprek, lijkt de wereld snel, saai, eendimensionaal. En dat geeft jou gewicht. Voor idolaterie is geen plaats. Zo druk had je het met de boekhouding van je karakters kloppend maken. Spreek u, we zijn allemaal wel eens bij de dokter geweest. Dus dit spreekt voor zichzelf. Spreek u. Het wachten doet het hem. De ziekte groeit op hem. Hoe langer je zit, hoe dieper je wegzakt in je eigen koorts. Diabetes kan je ook krijgen. Een ongewenste zwangerschap, dat wil je toch niet. Hoeveel opgeheven vingertjes steken uit de muren, wat je allemaal niet kan krijgen van roken. En een fikkie stoken, ook niet goed. Hier wachten zij die door het genot zijn bedot. Of pech hebben, of genetische aanleg voor malheur. Voor sommigen is de tijd gekomen. Ze betwisten niet dat ze immuun zijn. Gelaten wachten ze het belletje af. Kinderen spelen aan hun voeten. Een meisje verdwijnt. Een oudere vrouw neemt haar plaats in. De man die daar fronst en niet van wijken wil weten, dat ben ik, dromend van een ideaal recept. Dit is het gedicht heet Migrant. Migrant draagt in zijn palm de encyclopedie van zijn beschaving. In de haven waar hij aankwam, veranderde hij in een vrouw. Word wakker wanneer jij slaapt, slaapt wanneer jij lacht. In de tram warmt hij zich aan de spiegeling. Hij bestaat. Valt samen met de naam die hem werd gegeven, prevelt het als bescherming tegen de god van de statistiek. Als hem uiteindelijk het nummer is gegeven, valt de last van hem af, krijgt er een ander bij. Waarmaken wat tot 5 minuten geleden nog een droom was. En leren dromen in een nieuwe werkelijkheid. Montaigne, ik ben een groot fan van Montaigne, de filosoof en schrijver van de essays. Montaigne. In het verloren moment exquise mogelijkheden tot reflectie zien. Zo is het maar net. Het leven is slordig en proefondervindelijk voor wie zijn hoofd traint op schoonspringen, plonst in een emmertje schoonheid. Iets om naar uit te zien. Jou, jij, u. Omdat jij het bent, omdat ik het was. Alles wat meegemaakt is, daar bouwen we op voort. Vergeet alleen niet uit het oog dat we moeten blijven verdwalen, zijpaden inslaan en stelselmatig terroristische aanslagen plegen op alles wat al te streng vooruit marcheert. Bob Dylan. Je kwam in mijn leven met ketelmuziek. Een fluitketel op je hoofd, een valse snaar in je keel, zong over de moord op een dienstmeisje dat haar fatsoen niet wist. En je leeft, en je waagt, en je maakt wat rot is weer gezond, zodat ziek zijn voelt als beterschap. Bob, als je met me meerijdt naar betere tijden, verstoppert je spelend aan de horizon, waar de zon zich prijsgeeft en de maan ook. En een koperen kraan die lekt. Je zit achter in de auto, gitaar over de knie. En vraagt me, vrijblijvend, of het nog lang is naar Walibi. Johnny Cash. Ik zag een man in Reno en schoot hem met mijn ogen neer. De tweede keer dat ik moest vluchten, o moeder, nooit meer, nog een keer. Dat dit mijn leven is. Ik baal ervan. Maar het is zoals ze zeggen, als een kind loop ik in de val. Draaien om te ontwijken, rennend door een plas, springen over een berg, landen in het natte gras. Ik ren al heel mijn leven richting de zelfkant. Wanneer ik daar terechtkom, inkeltje in de hand,
vraag ik me af of dit het waard is, het zweet en trammeland. Wordt het niet tijd voor een pensioen en elke dag de krant? Zo draai ik mijn hoofd zijn uren en geef ik je mijn vuile hand. Miles Davis. Hier rust Miles uit, daar ligt Davis. Samen zijn ze Miles Davis. Maar zo vaak zijn ze niet samen. Als ze samen zijn, dan vervlechten ze wat nog moet komen met dat wat niet kon zijn. In de nacht ontbinden ze zich, slapen elk aan hun kant van het bed, worden wakker, nuttigen hun koffie anders, zwart en verkeerd. Ontbijt, wel en niet, kleding, arrogant en ook duister. Hun wegen scheiden zich om in een draaideur samen te komen. Wat samenvloeit is gif, dat hen doodt en ons tot leven wekt, wat in ons al geruime tijd dood is. De kracht om zonder aanzien des persoons in alles het hele geile heelal te zien doven. Bob Marley. Geen leven, geen vuur, geen huis, geen huur, geen vogel, geen kooi, geen koeien, geen hooi, geen varens, geen tuin, geen haar, geen kruin, geen god, geen gids, geen griezel, geen pips, geen toren, geen truin, geen harnas, geen pui, geen kogel, geen zang, geen harp, geen dwang, geen kermis, geen kus, geen lari, geen lus, geen emmer, geen drup, geen fruitcake, geen cup. Geen wensen, geen droom, geen spel, geen spier, geen brief, geen brood, geen kansen, geen dood, geen oma, geen neef, geen zee, geen zeef, geen theater, geen graf, geen paard, geen draf. Geen hemel, geen hel, geen benen, geen tel, geen leven, geen vuur, geen eten, geen dier. De laatste, literatuur en koop. Al mijn hele leven lang drink ik inkt. Zwarte inkt. Melodramatische inkt. Spiegel inkt. En ben tot de conclusie gekomen tussentijds dat de kwaliteit van deze inkt naarmate je er meer van drinkt alleen maar beter wordt. Alle inkt is hetzelfde, alle inkt is anders. Wie die nuance zoals ik beklemmend in zijn borst voelt, maakt vreugdesprongetjes. Kleine sprongetjes die niks om het lijf hebben. Ik kijk naar mijn handen, voel de wind blazen, pak een boek op dat ik 20 jaar geleden heb neergelegd en trek het hele leven weer naar me toe. Jezelf opnieuw in de verf zetten, de tijd dwingen, al zijn dwaalwegen tot fantastische inzichten terug te brengen, de geest vuurwerk. Dank u wel.